Vandaag zijn we bij het Swing College, het is weer bondavond. De eerste repetitie is weer van start. We gaan eens kijken wat ze daar aan het doen zijn. Telling me it's too late, but don't nobody, please don't ask me why. 'Cause all I did was love him, but I can't stop it working. My baby's got a suitcase, but please don't ask me why. I can't stop my heart leaving through the door. Telling me it's too late, but don't nobody, please don't ask me why. 'Cause all I did was love him, but I can't stop it working. My baby's got a suitcase, but please don't ask me why. Wij zijn even met de mensen aan het praten hoe ze willen heten en aangekondigd worden. Ja. En even aan het kijken of alle namen goed gespeld zijn en zo. En we zijn aan het verzinnen voor de presentatie. Dat is het enige? De puntjes op C. gaan doen. Oké, zeg maar. Ja, onder andere. Jullie doen allemaal mee aan de bondavond? Ja. En wat voor groep, hoe heten jullie eigenlijk? Weet je Ja, het is nog allemaal onbekend. Ja. Okay. En wat voor dansstijl doen jullie dan? Jazzdance. Want ik neem aan dat jullie dansen. Ja. Jazzdance. En hoe lang doen jullie dat dan? Ik rond 5, 6 jaar. Ja, ik ook. 3 jaar. Allemaal ook gewoon vrienden of vriendinnen van elkaar, heel lang? Ja, we hebben elkaar leren kennen via dansen. Ja. Leuk. En zien jullie het allemaal zitten? Ja. Zenuwachtig? Ja, van wel mee hoor. Dat is alleen maar goed, maar een klein beetje zenuwachtig zijn, dat maakt niet uit. Hè? Ja. Hoort erbij, toch? Ja. Nou, veel succes ermee. Ja, dankjewel. En we zien jullie wel elkaar maken. Hoe heet jullie? We hebben eigenlijk nog geen naam. Nee. En jullie zijn ook een dansact of iets anders? Een komische dansact. Een komische act dan? Ja, een beetje toneel erin. En, wat is jullie inbreng voor dit allemaal te doen en zo? Komen jullie er in één keer allemaal bij? Heeft het ik wou heel graag een keer iets engs doen. En toen kwam ik al nummers tegen, maar ik dacht van als je alleen dat doet dan wordt het zo saai en een beetje langdradig. Dus toen hebben we uiteindelijk een beetje alles bij elkaar geraapt en tot één verhaaltje gebracht. You look so dumb right now, standing outside my house, trying to apologize. You're so ugly when you cry. Dus dat geldt voor beide natuurlijk, hè? Ja. Je bent beide aan het musiceren. Maar op die show ook dan had ik gewoon zo en dan bleef ik gewoon wachten tot het applaus. Wat vind je van de repetities? Leuk. Die doet er ook mee of niet? Ja. Waar zijn jullie dan? Wanneer moeten jullie? Wij moeten als laatste. 5:15. Wat ga je doen dan? Dansen.
Dansen. En zingen. En zingen. Wie gaat er zingen? Laura. Hoi. Hoi. Hey jongens, zenuwachtig? Een beetje. Valt mee. Ja? Oké. Valt wel mee hoor. Ja, succes. Dank u. Hoe komt de hele energie om bij de groep? Nou, ik vind dansen zelf heel leuk en zo en ik dacht ja, ik vraag eens of ik mee kan doen. Dus... Oh, je bent niet gay? Nee, dat niet. Yes, he is very modieux. But have you seen Mrs. Schijven? She is not so very modieux. Megan, stop it. You look like a drunken toilet brush. And it's long gone when he's next to me, and I realize the blame is on me. 'Cause I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now, do me to places I've never been. We gaan Marco Borsato met speeltuin doen, dus het is een beetje een gevoelig nummer, maar ja, wel op zich leuk voor ons vinden we gewoon om het samen te doen. Door kapot